in het leven is groeien en vormt zich, rijpt zoals de boom die zijn sapstroom niet stuwt en rustig in de lente door de stormen staat, zonder de angst dat er straks geen zomer kan komen. Die zomer toch, maar slechts voor de geduldigen. Die leven alsof de eeuwigheid voor hen ligt. Zorgeloos, stil en wijd. Men moet geduld hebben voor onopgeloste zaken in ons hart. En proberen de vragen zelf te koesteren. Als gesloten kamers en als boeken die in een zeer vreemde taal geschreven zijn. Het komt erop aan alles te leven. Als je de vragen leeft, leef je misschien langzaam, maar zeker, zonder het te merken, op een goede dag het antwoord in. Thank you.